Hi, hier ben ik weer en ik heb vandaag weer een make-up look voor jullie. En ik ga hierbij een aantal nieuwe producten van Essence gebruiken. Dus als je benieuwd bent naar hoe ik dat ga doen, zou ik zeggen, kijk gezellig mee. Ik begin met het aanbrengen van de All About Matte Make-up Base van Essence. Deze breng ik aan op mijn hand en smeer ik vervolgens uit met mijn vingers. Daarna breng ik mijn Essence Stay All Day 16 Hour Long Lasting Foundation aan. En het is in de kleur 20 Soft Nude. Zoals altijd veeg ik deze foundation uit met mijn kwast. Om daarna alles te verdelen met het sponsje die ik altijd gebruik. De concealer die ik gebruik is van Essence. Dit is de 16 Hour Long Lasting Concealer in de kleur 20 Soft Beige. Deze breng ik aan met een concealerkwast van Issy Paris. En dit vind ik makkelijker omdat ik zo beter bij de plekjes kan komen. De poeder die ik gebruik is de Essence Pure Nude Powder. Ik heb de kleur 30 Nude Sand. En deze breng ik gewoon aan random op mijn gezicht. Dan de bronzer, dat is de Hema Terra Bronzing Powder. Deze hebben jullie al vaak in mijn video's voorbij zien komen en dit is eigenlijk de standaard bronzer die ik gebruik. De bronzer die blend ik in met mijn foundation kwast. De blush die ik gebruik is van de Ethos. Dit is de blush powder. Ik kies de felste kleur uit dit doosje, zodat hij wat beter opvalt.
dan mijn wenkbrauwen die ik weer poeder met het poederdoosje die ik ooit bij Kruidvat kocht. In de kleur dark brown. En na het aanbrengen borstel ik mijn wenkbrauwen even door. Ik gebruik de Essence Isle of Stage oogschaduwbasis. Deze breng ik aan en veeg uiteindelijk deze oogschaduwbasis uit met mijn vingers. De oogschaduw die ik op mijn oogleden gebruik is de Essence I Love Nude in de kleur 2 Cake Pop. Omdat ik graag nog meer kleur wil toevoegen aan mijn ooglook, gebruik ik het W7 in de Nude oogschaduwpalet. Voor in de arcadeboog gebruik ik het vijfde kleurtje uit het palet en deze heet Copperpot. In de buitenste ooghoeken gebruik ik het laatste kleurtje uit het palet en deze heet Fashionista. Als eyeliner gebruik ik een eyeliner pen van Essence van Easy to Use. Voor de waterlijn gebruik ik de Essence Long Lasting Eye Pencil in de kleur 1 Black Fever. Omdat ik voor mijn wimpers wat meer volume en lengte wil creëren, gebruik ik een Essence Lash Base Mascara onder mijn eigen mascara. Ik gebruik de mascara van Essence en dit is de Lash Princess False Lash Effect Mascara.
Voor mijn lippen gebruik ik een lip liner en deze is van Essence en deze heet Elf in the Nude. Ik gebruik een nieuwe lipstick van Essence en deze heet 1 Wearing Only a Smile. Deze is uit de nieuwe Nude collectie. Voor de finishing touch gebruik ik een nieuwe lipgloss van Essence. Dit is de XXXL Nude. En dit is 4 Soft Whisper. Deze breng ik aan met een kwastje, zodat de applicator van de lipgloss niet vies wordt. Dit was hem dan, de make-up video met wat nieuwe producten van Essence. Ik hoop dat jullie het leuk vonden om te zien en ik zie jullie heel graag snel weer. Doeg!